B, grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. En dan mogen jullie gereed maken voor de linker galop. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. En daarbij de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. C, slangenvolte met 3 bogen. De lange zijde F, B, M, enkele passen verruimen. F, B, M, enkele passen verruimen. En dan mogen jullie gereed maken voor de... Oh, ja. Sorry, jullie mogen naar eigen inzicht van hand veranderen en daarna gereed maken voor de rechter galop.
Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. De combinaties mogen de rijbaan verlaten en de volgende 2 mogen alvast binnenkomen de piste te verkennen. In de baan de volgende 2 combinaties met nummer 5. Itske 2 van de West-Friesenhof. Zijn Mary van de Hengst Beert. En gefokt in eigendom van S-Vriend Boekschoten. En wordt voorgesteld door Christina Dijkstra. En met nummer 6 Jerzy C. Zijn Mary van de Hengst Hessel. Wordt voorgesteld door Corina Corradi. Is gefokt door JMW Cent. En in eigendom van IR Pen. We mogen op de rechterhand gaan stappen. Thinking of you, I realize how much I miss. Sometimes when I see that distant look in your eyes, I wonder what's in your mind. Jullie mogen overgaan in arbeidsdraf.
De lange zijde MBF, overgaan naar stap, daarna weer aandraven. MBF, overgaan naar stap, daarna weer aandraven. BEB, grote volte. BEB, grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. En dan mogen jullie gereed maken voor de linker galop. Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. En in de stap mogen jullie de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. De lange zijde FBM, enkele passen verruimen. FBM, enkele passen verruimen.
HXF van hand veranderen. HXF van hand veranderen. En daarna gereed maken voor de rechter galop. Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. Jullie mogen de rijbaan verlaten en de volgende 2 combinaties mogen binnenkomen de piste te verkennen. In de baan de volgende 2 combinaties met nummer 3, Swantje van Friesenhof Alpmark, is een merrie van Hengst Wolfert. Wordt voorgesteld door Sabine van der Loenhorst. Is gefokt en in eigendom van D. Elling en P. Elling uit Klutsen. Met nummer 4, Yildau Rianne Plantinga. Is een merrie van Hengst Norbert. Wordt voorgesteld door Monique van der Meij. Is gefokt door F. Plantinga en is in eigendom van mevrouw Lindeman van der Wal. Jullie mogen zo dadelijk op de rechterhand gaan stappen. Jullie mogen overgaan in arbeidsdraf.
De lange zijde MBF, overgaan naar stap, daarna weer aandraven. MBF, overgaan naar stap, daarna weer aandraven. BEB, grote volte, BEB, grote volte. KXM, van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM, van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. En dan mogen jullie gereed maken voor de linker galop. Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. Daarna overgaan naar arbeidsstap en daarbij de hals laten strekken. Teugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C slangenvolte met 3 bogen. Bij C slangenvolte 3 bogen. De lange zijde FBM, enkele passen verruimen. FBM, enkele passen verruimen. Ik heet Jan en ik kom haast elke week. En in het weekend in de discotheek. Dan sta ik altijd uren in een hoek geleund. Ik heb vanavond HXF, van hand veranderen. HXF, van hand veranderen. maar ik stel de show in de disco. Allerechts voor Rolo in de disco. Durex voor wandelen, scholo in de disco. Allerechts voor En dan mogen jullie gereed maken voor de rechter galop. Durex voor wandelen, scholo. Ik word daar gek van al die geile chicks. Maar als ik bij ze sta,
Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En daarna overgaan naar arbeidsstap. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. Dan mogen we de piste verlaten en vragen we de laatste 2 combinaties van deze rubriek in de baan te komen. Ik wil nogmaals aangeven dat de paarden per wedstrijddag opnieuw beoordeeld worden. Resultaten uit de halve finale of de selectiedagen worden niet meegenomen. Iedereen begint weer op 0. Dat maakt het voor de jury echt een eerlijke beoordeling. En dan gaan we zo dadelijk zien na de laatste 2 combinaties welke 3 combinaties terug mogen komen voor de prijsuitreiking. Ja, dat keer een verzoekje van een zekere Jan. Zullen we kijken, Jan? Ja, dat kan. Ik als DJ heb een enorme polie boven mijn neus. Daar moet ik wel wat aan doen. En dat allemaal tot zoveelste van de zoveelste van het jaar 1983. Heel DJ Wilson, genoeg geluld. We gaan muziek maken. Natuurlijk de formatie noodweer. In de baan de laatste 2 combinaties van de rubriek Merries. Met nummer 2 Ilke van de Lage Berkt. Dus een afstamming van de hengst Vonger. Wordt voorgesteld door Linda Boon. En is gefokt en in eigendom van de heer E.P.J. de Meester. Met nummer 1 Wolkje van de Sunne. Dus een merrie van de hengst Alwin. Wordt voorgesteld door Lisanne Veenje. En is gefokt en in eigendom van de heer Onderdijk. Jullie mogen zo dadelijk op de rechterhand gaan stappen. All my dreams
Voor de bezoekers die zojuist zijn binnengekomen, we kijken naar de finale van de Frisian Talent Cup rubriek Merries. De laatste 2 combinaties lopen in de baan. De beste 8 combinaties zijn met de halve finale geselecteerd. In totaal hadden we een aantal aanmeldingen van 175. Deze zijn eerst beoordeeld tijdens een selectiedag in Sint-Nicolaasga 2 keer. In Balkbrug en in de manege in Oorschot. Zo dadelijk na deze 2 combinaties gaan we kort overleggen. En er zal bekendgemaakt worden welke 3 merries terug mogen komen voor de prijsuitreiking. Daarnaast kunnen de hengsten en ruinen die we verwachten de piste verkennen. Als we die hebben beoordeeld 4 groepen, dan wordt de piste leeggemaakt, aangezien er een tuigrubriek gaat plaatsvinden. Na die tuigrubriek komen de beste 3 merries eerst terug en wordt bekendgemaakt wie de kampioen is en de nummer 2 en 3. Vervolgens de rubriek hengsten en ruinen. En er worden ook bij de kampioenen, zowel van de merries als van de hengsten, nog 1 keer teruggevraagd voor een ereronde. Het is een strak programma, dus we zullen goed op de klok letten dat iedereen op tijd de baan in en uit gaat. Zodat we het programma van vandaag niet verder vertragen. Jullie mogen overgaan in arbeidsstraf. Op de lange zijde MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. MBF overgaan naar stap, daarna weer aandraven. EBE grote volte, EBE grote volte. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. KXM van hand veranderen, daarbij enkele passen verruimen. En dan mogen jullie gereed maken voor de linker galop. Overgaan naar arbeidsdraf, overgaan naar arbeidsdraf en daarna overgaan naar arbeidsstap. En dan mogen jullie in de stap de hals laten strekken. I've
Vleugels op maat maken en overgaan naar arbeidsdraf. Bij C een slangenvolte met 3 bogen. C slangenvolte met 3 bogen. Graag gaan lichtrijden. Mogen jullie naar eigen inzicht van hand veranderen. En dan mogen we je gereed maken voor de rechter galop. Overgaan naar arbeidsdraf. Overgaan naar arbeidsdraf. En overgaan naar arbeidsstap. En daarmee zijn we aan het einde gekomen van de proef. Jullie mogen de rijbaan verlaten. Dan zal de jury gaan overleggen welke 3 combinaties worden uitgenodigd voor de prijsuitreiking. Dit zal op willekeurige volgorde gedaan worden. Bandageren is toegestaan. En de hengsten en ruinen voor de volgende rubriek mogen de baan verkennen. Die mogen dan ook binnenkomen zodra deze merries de piste hebben verlaten. Interessant, dames en heren, om de paarden te volgen. De jonge paarden in de Frisian Talent Cup. De finale hier op de hengstenkeuring van het KFPS. Interessante clinics gaan straks beginnen om 10 uur. In zaal New York 1, 2 en 3 in het WTC Hotel zullen interessante clinics gegeven worden. Om 10 uur beginnen de eerste clinics. En ook in het Strodorp beginnen we om 10 uur. Daar gaat het over balans te paard. De ruiter is de belangrijkste factor. Wordt verzorgd door Friso Zadels en Marado Horse Care. Om 10 uur dus in het Strodorp. In New York, zaal 1, komt Wil Thijssen, KFPS jurylid, aan het woord. In zaal 2 gaat het over het beoordelen van de Friese paarden. De theorie gegeven door Ulrike Baersner, KFPS jurylid. En in zaal 3 New York beginnen ze om 10 uur met van basis tot Grand Prix door instructeur en trainer Rien van der Schaft. Die zal later ook nog een clinic verzorgen hier in de Hofpiste. Tot zover even de clinics die om 10 uur gaan beginnen. Anything will happen, just will take a little time.
just for you. Tell you the truth, even if